voor ik ermee afscheid, nog aanwezig mag zijn op deze bijzondere avond. In de tijd dat ik uw koningin mocht zijn, kende ik vele eenzame momenten. Momenten dat ik dacht dat niemand me zou kunnen begrijpen. Op zo'n moment was het lied Vuile Shitzooi me tot grote steun en hielp het luisteren ernaar me er altijd weer bovenop. Vooral de zin God onder jullie kleren zooi, laag ik vandaag maar in mijn kooi, werd voor mij van onschatbare waarde. Warm en ontroerend zijn de herinneringen aan de vele momenten dat mijn oudste zoon, de prins van Oranje, hangend boven de pot, ik zei is het een pin, naar me riep. Dankzij jullie was het ook dat ik zo ontzettend veel fijne, lieve en betrouwbare mensen heb leren kennen. Buffalo Harry, Dick Bill Ossewit, Marie Antoinette, Bobby Rotkop, maar voor mij de allerbelangrijkste, Kees de Kapper. Ontroerend zijn de momenten dat mijn kleindochters zingen ons oma die het een hele dikke kont. Die warme, hartelijke teksten zijn inspirerend geweest en zullen mij altijd bijblijven. Maar zoals ook u toe bent aan een nieuwe koning, zo ben ik toe aan een nieuwe cd. Ik heb niet voor niks een prachtig pak aan. Golden Earring, kom maar eens even bij Trix. Golden Earring, ja, dat zijn jullie, ja. Kom maar eens even bij Trix. Blijf jullie fans met alle toewijding dienen zoals ik jullie dat al die jaren heb voorgedaan. Hartelijk gefeliciteerd met deze nieuwe mijlpaal. Pak aan! Graag geven aan Barry Hay. Ik mag Patrick zeggen. Patrick. Dankjewel, koningin. Applausje voor de koningin, hè? Ja. Nog even. Nog even. Voor zijn zwaar ABN wordt het nog niet. De titel van de nieuwe CD is Pak aan. Oh, een mooie titel, hè? Verzonnen trouwens, we hadden al heel veel titels op een gegeven moment toen.